Noodsignalen vanuit de gebouwen van werkgeversorganisatie VKW. Samen met Unizo nemen ze elk kwartaal de polsslag van de Limburgse economie. En voor de tweede opeenvolgende keer noteren we een daling, die dit keer spectaculair is. De cijfers waren beter aan het worden, maar daar is één kwartaal geleden een einde aan gekomen. En we zien nu dat de tendens inderdaad terug sterker naar beneden gaat. De poll is uitgekomen op min 8,4. We kwamen van min 1,5. En eigenlijk is de conclusie dat het afgelopen kwartaal moeilijk was voor de meeste Limburgse bedrijven. En dat ook de vooruitzichten nog verder naar beneden gaan. Een sputterende economie en een terugvallend ondernemersvertrouwen. Enkele maanden voor de definitieve sluiting van Ford in Genk is dat misschien geen verrassing. De forse terugval van 8,4% is dat natuurlijk wel. Waarom zijn de cijfers nu zo slecht? Ja, het is vooral zo dat het afgelopen kwartaal een stuk minder was en dat ook het komende kwartaal nog verder de cijfers of de verwachtingen daarvan zeker niet beter zijn. En dat heeft vooral te maken dat de export, die toch een sterkhouder was in de voorbije periode, dat die het nu ook laat afweten. Met name ook de Limburgse bouwsector kampt met problemen. Uit cijfers van de Bouwunie blijkt dat de bouwbarometer in september daalde met 2,2 indexpunten. Alarmerend is dat dit jaar in de Limburgse bouw al meer dan 275 arbeidersjobs verloren gingen. Op 3 jaar tijd is het jobverlies opgelopen tot meer dan 950. Vanmiddag in het TVL-nieuws riep Jos Stalmans van werkgeversorganisatie VKW de regeringsonderhandelaars op om geen tijd te verliezen. Een akkefietje zoals de ruzie tussen Beke en Rutte is dan natuurlijk een slecht signaal. Er zal ook wel een stukje toneel gespeeld worden naar buiten uit in onderhandelingen, maar we maken ons toch ongerust. Wij zijn ermee akkoord dat de lasten gelijkmatig moeten verdeeld worden, maar ik kan wel zeggen, naar bedrijven is het uit de hand gelopen. Daar is een onevenwicht en dat moet hersteld worden. Toch zou dit een regeerakkoord worden dat op maat van de werkgevers geschreven is, hè? Bij wijze van spreken, VOCA en VKW hebben de pen van de wever vastgehouden bij het schrijven van het regeerakkoord, is de kritiek. Ik zou willen dat dat zo was, maar ik verzeker u dat dat zo niet is. En wij zijn wel ongerust als we iedere keer die geruchten uit de federale regering houden dat iedereen moet evenveel lasten dragen. Ik zou zeggen, let op met uw kip met gouden eieren te slachten. Uw ondernemers, uw bedrijven, zorg dat die terug kunnen ondernemen. Maak dat terug mogelijk, federale regering.